Lekker waar en een soort toeristen de ideale ingrediënten om een succes te maken van de 26e editie van het Roggenfeest. De organisatie roest dat goed 15.000 mensen haar formatieleden hebben, toch muzikanten, streetartiesten en ook toch de Amelanders zelfs. Amelanders zijn ontzettend creatief, maar ze zijn ook enorm muzikaal. Er zijn ja alle bandjes en mensen die dus wat naar voren brengen kunnen. Robin Hood! Wat vind je zo leuk, gezellig hier? Nou, het is altijd door gezellig. Er zijn allerlei dingetjes te doen. Maar wat zijn die dingetjes? Nou, allerlei misken die ben verkleid. En muziek. Ik heb die show gezien. En ik heb de poppenkast gekeken. En ik heb de wafels gezien. Kermis na kermis. Het kleinste orgeltje ter wereld. All right. Which gave you gas in the plane? Yes. In other words, you farted in the cockpit. Yes. Oh, what the fuck ook, hè? Gewoon even daar in Ameland, de Roggenfeest. Dus het is mijn eerste keer. En de horen ben je wel vaker geweest, maar het is mijn eerste keer en het is gewoon gezellig, ja. De organisatie spreekt van een groot succes, al ben er wel 6 mensen onhouden en verschillende bekeuringsuitdeeld van mensen die het haar misdroegen.